Yo mensen van het kanaal Seetjes en welkom bij weer een nieuwe video. En misschien hebben jullie het wel gezien, een hele week geen video's online geweest. En dat kwam omdat ik een toetsweek had. En die heb ik trouwens nog steeds. Dus ja, ik zit in het examenjaar, dus moet je natuurlijk ook toetsweken gaan maken. En die toetsweken zijn niet altijd even leuk. Maar ja, dan kan ik dus ook niet gaan uploaden. En ik had dit weekend, moest ik dus ook hard leren voor mijn toetsweek. En daardoor kon ik dus ook niet gaan opnemen. Maar in ieder geval heb ik wel iets leuks in het vooruitzicht. En dat is namelijk, zijn namelijk twee video's in dit weekend. En één video daarvan wordt een Road to Golden ECR 1. Die loopt al met één aflevering. En daar komt dus een tweede aflevering van. Ik heb er zelf zin in. En waar ik nog meer zin in heb, is dit weekend. Want er komt namelijk de Infinite Warfare beta uit. En ja, Infinite Warfare, nieuwe Call of Duty, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ik heb er echt enorm veel zin in. En ik hoop jullie ook. En ja, we gaan eens even kijken hoe goed die Call of Duty is. En ja, beoordelen eigenlijk. Dus ja, ik heb er zin in. Ik hoop jullie ook. En ik word hier telkens door één persoon. Ik erger me echt dood aan die kerel. Ik ga hem even pakken hoor. Weet je echt waar, man? Zo'n bullshit dead weer. Ook al zat ik daar best wel hard te sprayen, maar ja. Wat? Echt, wat doe jij? Eerlijk. Oké, dit is best wel bullshit. Wat doe je? Kom binnen dan. Jammer. Kijk, mijn Tempest. Maar dit is dus gewoon even een update video. Ja. Ja, oké. Okay. Ja. Maar in ieder geval, ja. Ik ben blij dat jullie toch even hebben gekeken. En tot de volgende video natuurlijk. Ik heb er in ieder geval zin in. En waarom blijf ik nu doorpraten? Ja, ik blijf even doorpraten. Ik wil toch even concentratie blijven om hier die kill te pakken. Een beetje te campen. Hij komt niet. Oké. Ja, dan is dat weer klaar. In ieder geval bedankt voor het kijken naar deze video. En dit weekend komen dus twee video's online. Ik hoop dat jullie ook gaan kijken. En ja, zie jullie dan.